Nou, veel mensen in de kerk, dat begrijp ik ook wel, dat doen we allemaal aan mee. En er is natuurlijk ook wel een kern van waarheid in. Geven het derde gebod vaak weer met: u zult niet vloeken. Nou ja, dat doen wij niet, dus dan zijn we er gauw mee klaar. Toch? Het wordt toch vaak weer gegeven: u zult niet vloeken. En er zit natuurlijk wel een kern van waarheid in. Maar het derde gebod slaat zeker op het vloeken, maar nog veel meer, gemeente. Het omvat en omspant veel meer, zullen wij zien, dan vloeken alleen. Wat wil het derde gebod? Antwoord: dat we niet alleen met vloeken of met valse eed, en die eed komt de volgende zondag uitvoerig aan de orde, laat ik nu vanmiddag even rusten. Dat we niet alleen met vloeken, maar ook met onnodig zweren de naam van God niet lasteren, nog misbruiken, nog met ons stilzwijgen, ons en dergelijke verschrikkelijke zonden deelachtig maken. Vloeken. Er wordt wat gevloekt in Nederland, hè? Ik heb wel eens gehoord, ik hoop dat dat niet goed is, maar dat dat niet klopt, dat ze in het buitenland wel eens zeggen: die kan vloeken als een Hollander. En dan staan we er niet mooi op, gemeente, als Nederlandse volk. Die kan vloeken als een Hollander. Nooit gehoord? Dat is wat. Daar moeten we ons maar diep voor schamen. Er wordt veel gevloekt. De moderne media, radioprogramma's, tv-programma's, allerlei films die je zomaar langs ziet komen. Nou ja, één keertje, dominee. Er was maar één vloek in. Ja, was er maar één. En de volgende keer, dan hoor je het al niet meer. En je raakt er zo aan gewend, zo gaat dat toch? Nou ja, ik wil hem toch wel graag uitzien, kijken hoe het afgelopen. Die ene vloek, nou ja, het is wel niet goed, maar dat vergeet ik dan maar even hoor. Ik wil toch graag weten hoe het afloopt. Ja, zo gaat het vaak, hè? En zo praten we recht wat krom is. Vloeken, gemeente, ook als een stopwoord. Een stopwoord, een nut. En eigenlijk is vloeken een negatief gebed. Een negatief gebed voor al die vreselijke woorden. U weet ze: God, verdoeme mij. Dat is een negatief gebed. Een vreselijk gebed. Het houdt in: de heilige naam van de Heere naar beneden trekken.